Wat moet je als woonassistent doen als een van de bewoners van je assistentiewoningen zich niet aan de coronamaatregelen houdt? Je spreekt de bewoner hierover aan, maar zonder effect. Je hebt de keuze. Laat je het bij een waarschuwing of bel je de politie? Argumenten om het bij een waarschuwing te houden zijn de vertrouwensband met de bewoner, diens eigen verantwoordelijkheid om de maatregelen op te volgen en diens privacy. Argumenten om de politie te bellen zijn het tegengaan van de verspreiding van de ziekte, dus ook helpen voorkomen dat medebewoners ziek worden, de gelijke behandeling van alle burgers, die zich ook aan de maatregelen moeten houden, en ook het recht op een functionerend zorgsysteem, flatten the curve, zeg maar. Het is hier juist om de politie te bellen, net zoals je dat als burger hoort te doen als je buren de maatregelen niet volgen. Bovendien vraagt de overheid van de beheersinstantie, ook van jou dus als woonassistent, om het naleven van de maatregelen te ondersteunen. Maar we moeten wel oog hebben voor de linkerkant van de weegschaal. Een extra gesprek met de bewoner en het betrekken van de mantelzorger voor je de politie belt, kunnen hieraan tegemoetkomen. Zelfhandhaven is niet de taak van de woonassistent. Plaats dus geen microfoons en camera's, laat die controle maar over aan de politie.